Ares in derby op ziek naar de punten. Friesen onverwacht goed op NK afstanden. Fries drama en succes op berenloop. Het is maandag 6 november, dit is de Sport in Boppenslag. Goeien. In het komende jaloeren in dit programma omtinken voor de Friese sport van het oude weekend. Jonkendal neemt de onderwerpen ook nog een keervetting van de wedstrijd in de topklasse tussen IJsselmeervogels en Harkemasse Boys en vanzelfs ook weer omtinken voor uw eigen hinder Dirk Buitenzorg. Dat aanzen, nou eerst het basketbal. Na een goed begin van het seizoen binnen de basketballers van Ares wat veromzakken. De Ljouwerters zijn uitskekelen in de beker en verleren in de competitie 2 keer op Riegen. Maar vooral een pijnlijk verlies tegen de nummer lijst, Rotterdam. Snuntioen nam Ares het op tegen de koprinner, de Gasterra Flames uit Greens. Haast altijd is de gruttere broer de bettere. Al woen Ares vrienden hier thuis 2 keer van de Greenses. Jeder dit seizoen woenen de Flames maar het liefst mogelijke verschil. Daarom is één man uit op revanche. Hij miste toen in de laatste seconden in een vol Martini Plaza een vrije worp. Lance Jeter. Dat is Mark Sanchez. Hij Andrew Dawson. Doet naar de basketa. Dat net heel nog goed. Komt dan met een beetje geluk nog bij Sanchez. Die zwaar gaat van de score. 24-18. Mark Sanchez weer. Naar Jos Poels, de Limburger, de vrije score. Prima. Jos Poels, 31-22. De eerste helft is duidelijk voor de Ljouwerters. En Mike Dawson. En Poels, dat gaat een beetje slordig. En dan toch weer balbezit van de Ljouwerters. En trijpunter van Sanchez. Ja, gaat er ik in. 34-22 voor de Ljouwerters. Dat kan Greens dat in zetten. Dit is slordig. Een misser van Westby. En Lance Jeter. Ramt de paas naar Garrett Punch. En die scoort de trijpunter. 33-22. Wat een luxe in de eerste helft voor Ares. 15 punten verschil maar lijst. En Greens dan. De misser van de Fares. Dan gauw naar Lance Jeter. Ja, die had een heel soort rond te farm. Kinsan naar de basketa. 42-26. Turnover hier van Greens. Tjude Paula. Hij maakt Sanchez. Dat is dan een beetje slordig. En Sakin Greens toch het beetje slordige spulwol van Ares toch ze staren gewoon een beetje weer rondkomen in de wedstrijd. Dit is een hele vrije paas. Zo, en de score ik van Wyatt. 46-40. Vrije dunk van Evis Wyatt. Dat kan Ares nou dan zijn zetten. Dit is Lance Jeter, maar de trijpunter. Ja, brengt Ares weer op een vastsprong. 10 punten, 56-46 in de tweede periode. Die steelkens, maar de trijpunter. De Graces komen heel tijd dichterbij. 6 punten is het god nog. 59-53. De Gasterra Flames hier weer een vrije score, maar de dunk van Wyatt. 62-58, dan intussen alweer de stand. In de derde periode nog heel tijd hier de score van de Randemie. 64-62, dan het god is nog maar 2 punten. We zitten nog heel tijd in de tweede periode. Wat doen de Ljouwerters dan? Meni Adako hier. Belangrijk punt. Ja, die komt er en hij volgt ik. Adako vol op publiek dan maar krijgen. Zit eigenlijk de hele wedstrijd wel op de bank hier, dat publiek. 5 punten, nou het verschil. Geen Ares die werkmaatje. Garrett Punch. Naar de zijkant, weer Adako. Ja hier, weer Meni Adako. 2 trijpunten achter elkaar. En wat voor trijpunten. Verschrikkelijk belangrijk. Want daardoor is de score nou 74-64. Dat betekent de beslissing in de wedstrijd. Want de Graces komen net meer waarom. Sterker nog, Ljouwert rint alleen maar uit. Maar de score hier van Lance Jeter. Ares had een verschrikkelijke luxe. Want ze winnen maar liefst maar 14 punten verschil. Maar 86-72. Ja, en zo is het voor Ares op nota maar een vreemd seizoen. Zo nou en dan lieten ze geweldig basketbal zien. Maar de ploeg van trainer Erik Braal is ook al een flinke verliespartijen op roem. Uit de Nijmegen is het echt frustrerend geweest om met de gelijke stand in de laatste seconde een schot tegen te krijgen. Die gaat erin. Ja. Maar ja, ik bedoel, 3 dagen later heb je weer een nieuwe kans om een nieuwe wedstrijd te spelen. Dat was vandaag. En ja, die zure verliezen die horen erbij. Die moet je zo snel mogelijk verwerken en dan richten op het volgende. En dat hebben we gedaan en met succes.
Ik zag in de training al wel dat we een stuk beter aan het spelen waren. En dat we een aantal principes die ik graag uitgevoerd wil hebben, dat we die proberen ook uit te voeren op de trainingen. Maar het lukte nog net niet steeds in de wedstrijden. En dus een beloning voor het team voor het harde trainen en het harde werken. Het ligt allemaal dicht bij elkaar in de competitie. En ik denk dat we gewoon vandaag hebben geleerd dat als we gewoon met veel energie verdedigen, dan zijn we dan kunnen we in de top meedoen. Gaan wij naar de Stoorn bij de Eredivisie. Grains gaat onder leiding met 12 punten uit 8 spelen wedstrijden. Ares zit nog 5e. En de eerstvolgende wedstrijd van de Ljouwerters is Takom Sneun in en Tjen Zwolle. En dat is Landstede. Dan naar het betellen voetbal. Want Cambuur die oude vreetioen goede zaken in eigen huis. Waar het MVV uit Maastricht met 4-1 oprollen. MVV is een directe concurrent om de bobbes te plakken. En binnen het kwartier stelt Cambuur de oerwinning al haast veilig. Eerst scoort Mark de Vries en vervolgens is daar Sandor van der Heijden met de 2-0. In de tweede helft volg je er nog 3 goals. Een prachtige onval. Bakker met de 3-0. En even later wordt Bob Skepers de gypsy instuurd. Hij wacht het, hij zocht en vindt Melvin de Leeuw. En daar is de 4-0. Het kind net op van Cambuur en vanuit een penaltystip maakt het Erik Bakker er 4-0 van. In de slotfase docht MVV nog wat waarom. Lloyd Borgers, hij bepaalt de eindstand op 4-1. Maar dat maakt het de Joen er net minder mooi op. En zeker net voor Lucas Bijker. Want dat 18-jarige talent uit eigen opleiding mocht zijn debuutmatch in MVV. Ja, hartstikke mooi. Heb je lang van gedroomd. Heb je heel veel voor gedaan. Nou, een jongen van de club natuurlijk. Dus het is echt een hartstikke mooi moment. Het is wel een droom die uitkomt. Het lijkt erop dat Harkemasse Boys en trainer Wiep Rodenhuis per direct uit elkaar gaan. Beide partijen hebben een conflict over assistent-trainer Mark van Meel. Rodenhuis wil net langer met zijn assistent gaan werken. En de club ziet het nou een andere functie voor Van Meel. Maar Rodenhuis gaat daar net mee akkoord. Als Van Meel een andere functie krijgt binnen Harkemasse Boys, dan hoort Rodenhuis er per direct mee op. Joen, om 11 komt het bestuur bij elkaar om over de kwestie te praten. En er waard Aron de Sneun ook nog gewoon voetballen. Harkemasse Boys gie in Spakenburg hut onderuit tjen de IJsselmeervogels. Zonder trainer Wiep Rodenhuis, die het ziek thuis ziet, verleren de Harkieten mooi 6-2. Harkemasse Boys begint dramatisch onder de wedstrijd, want deze schoudertruw van Reinder Slager smiet voortdaliks een rode kaart op. Dus komt Harkemasse Boys na 4 minuten op voorsprong terug een penalty van Oebeles Kokker, die wij net in beeld hebben. Maar dan komt IJsselmeervogels. Het is in de 15e minuut Michael Harder die de 1-1 ontekening ken. En er komt een stief kwartiertje van IJsselmeervogels, want ze denderen je terug. De 2-1 komt op naam van Fung Awing. En dan begint een aanstraffing al te dreigen. En 6 minuten later is het Wouter van Hoof die het heel kreeg de binnenkant van de peel kiest. En dan de staande treien in tilt. Binnen het jaloeren wordt het 4-1. En deze keer is het Jeffrey Verwij die het trefzeker is voor IJsselmeervogels. In de tweede helft is het intussen 5-1 weer Fung Awing. Het Harkemasse Boys dan toch wat waarom doen kan via de tweede goal van Oebeles Kokker. De 59e minuut hebben we dan skreun, maar het god blijft daar. En IJsselmeervogels die maken het nog slimmer. Want een kwartier voor tijd is het Jan de Graaf die het 6-1 ontekent. Een zwiere nederlaag die het nog groter dreigen te worden, maar Jacob de Vries redt deze strafschop. Eindstand 6-2. Gelijk terug naar de Stoorn in de topklasse met 28 punten uit 12 spelenwedstrijden. Je Spakenburg onder leiding, volgen terug Rijnsburgse Boys, GVVV en IJsselmeervogels. Toch het verlies zit Harkemasse Boys nou trekkende met 8 punten uit 12 spelenwedstrijden. Takom Sneur, dan speelt Harkemasse Boys die belangrijke wedstrijd thuis tegen Montfoort. De Frieske reetrieders hebben knap presteerd op het NK Oudstand op het Jerevingen. Op zowat alle afstanden stien de Friezen op het erepodium. Het is trouwens vanzelfs volle meer als een gewoon Nederlands kampioenschap, want de eerste dag is die volslijn in het rand van de rentree van Sven Kramer. Ik kom echt wel op momenten dat ik de hele boel kort en klein sla dat ik treffen. Maar ja, daar zoek ik me op dit moment gewoon zelf tekort mee dan. Vreed is de dag van de comeback van de koning, Sven Kramer. Het publiek, zijn trainer
De concurrentie elke nien is benijd, komt de regerend Olympisch kampioen nog waarom op zijn oude niveau. Lange tijd was te vreesd voor zijn toekomst. Maar nu, na oorlog blessure leed, is hij weer waarom. En maakt hij zijn rentree op de 5 kilometer. Een perfecte race is het nog lang net. Kramer finisht in 6:35 en hij weet op dat stuit nog net of zijn tijd genoeg is voor de Nederlandse titel. Ik ben er nog gewoon net naar om vanaf het begin van het erin te brengen en dat ik gewoon 12 ronden terug te stampen. Ja, dat heb ik gewoon nog net, hoe graag ik het ik wil, maar dat is nog net. Ben je nog wel snot kapot? Ja, ik ben zeker kapot, ja. Maar goed, dat jet ik bij. Als ik nou net kapot ga, dan word ik er niet beter van. Dus je moet er weer aan wennen. Ja, maar is het genoeg voor de titel? Ik heb geen idee. Ik zit nou in een hele andere situatie. Ik zit met de mutten nog 6, dus ik sta zonne weer. Ik ben allemaal hele goede rieders en ik ben Sjen. Voor het eerst zoent lange tijd met Sven Kramer boegen voor de concurrentie. Want de nieuwe Nederlands kampioen op een 5 kilometer komt uit Oudeboorn. Zijn naam Jorrit Bergsma. De marathonrieder is haast 2 seconden rapper als Sven Kramer. Bergsma had dit seizoen al 2 marathons woen en is nu dus Nederlands kampioen op een 5 kilometer. Maar Jorrit Bergsma wil nog volle meer winnen. Ja, er zijn al een paar wedstrijden die ik wil winnen. Ietsje Sochi ook. Ja, of die 11 steden of zo, weet ik veel. Ja, dat wordt nog heel lang. En Sven? Hij moet genoegen nemen met het broers. Meer zit er op dit stuit net in. Ja, onverwachts goed rijden en heel blij ermee. En ja, ik hoop dat ik het in lijn staat terug kan zetten. Sneun is de dag van Thijsje Oenema van de Jouwer. Eerst verrassen op de 400 meter toch de 2 absolute topfavorieten Margot Boer en Annette Gerritsen van de Ligaploeg achter haar te litten en pakt ze haar eerste Nederlandse titel in haar carrière. Dat is al knap, maar een nog grotere verrassing is haar oerwinning op de 1000 meter. Thijsje Oenema pakt de dubbel. Wint zowel de 400 als de 1000 meter. Nou, ik hield zelf ook net echt lood dat ik 2 keer kon winnen. Vooral 1000 meter helemaal net. En 400 meter wist ik wel dat ik goed rieden. Maar dat ik hoop op het podium, maar dat ik hem dan zal winnen, dat is natuurlijk helemaal fantastisch. 10 kilometer, is dat ook weer een prooi voor Bam? We maken wel kans. Dat vind ik net des jillers. Oh, nou, dat dan maar net. Op de laatste dag van het Nederlands kampioenschap afstand zit de 10 kilometer van Malië op het programma. En dan komen dus de matadoren van de BAM-ploeg in actie onder leiding van coach Jillet Anema. Jorrit Bergsma, de nieuwe Nederlands kampioen op de 5 kilometer, eindigt het op de 10 als tweede in 13 minuten blank. En is de mooi rond nog een seconde rapper als Sven Kramer, die het op een nij genoegen nemen mat met het brons. Maar de man die het absoluut de sterkste is op de 10 kilometer is Bob de Jong. Hij finisht in 12:50:29 en is daarmee de enige onder de 13 minuten en prolongeert zijn titel. De Malië van de BAM bin oppermachtig, met Bob op 1 en Jorrit op 2. Het was hartstikke mooi natuurlijk, maar ja, nou die titel van Vrede dan wil je natuurlijk nog weer winnen. Dus ja, ik ben wel tevreden. De marathon van Skielge, beter bekend als de Berenloop, vierde snijn het 15-jarig bestaan. En dat badde maar een werkelijk bomvol deelnemersveld. 4500 atleten stieren aan de start. Bij de wedstrijd marathon 2 Frieske favorieten. Bij de mannen wie dat Raymond van Lunsen en bij de vrouwen is dat Mariska Kramer. Met 4500 atleten is de Berenloop uitgegroeid naar een heel groot evenement op Skielge. De limiet is wel haast bereikt. Op de marathon doen zo'n 200 deelnemers mee, waaronder titelverdediger Raymond van Lunsen. Nou, de benen voelen wel goed. De omstandigheden zijn niet zo geweldig als vorig jaar. Volgens mij staat er wat meer wind als vorig jaar. Maar het voordeel is dat we terug de wind in de rug hebben. Dit is Mariska Kramer. Over 14 dagen wil ze een PR rennen op de marathon van Philadelphia. Nou is ze hier. Ken dat wel? Ja, ik ben heel goed getraind.
Of ik nou tussen 40 kilometer train of op dit prachtige eiland in deze entourage, nou dan weet ik wel wat ik kies. Dus verwacht je net dat ik jullie in knal, want dat ken het, want ik ren nu 2 weken een hele marathon in Amerika. Maar om hier een prachtige duel van te maken, ik lik mijn vingers erbij aan. Prachtig. 5 minuten na 11 is dan de start van de 42 kilometer en 194 meter op het pittige parcours van Skilge. En al heel gauw is duidelijk dat Raymond van Lunzen de vlugste is in die beginfase. Hij roemvlien hier het parcoursrecord 2:27:20 en is hier al op grote voorsprong op de nummer 2. En de nummer 2 is Jan Venhuizen. Opmerkelijk van Lunzen hier, want op 9 oktober draafde hij nog de marathon van Eindhoven. En wat kent Mariska Kramer? Zij rent net maar een horloge om, maar met een hartslagmeter. Duidelijke opdracht. De hartslag moet op een bepaalde hichte gebracht worden en dat tempo moet vasthouden worden. Van Lunzen zit dan al lang en breed in de duinen. En het egert fris bij de man uit Ljouwert. Zijn voorsprong is dan ook behoorlijk aan het groeien. Jan Venhuizen is de enige die het een beetje valgen kent, maar zit al op meer dan 2 minuten efterstaan. En Mariska Kramer rent haar eigen race. Is wel 4 uit de vlugste vrouw, maar zocht alleen nog maar naar haar hartritme en verder nergens naar. En dan zitten we al over de 30 kilometer uit Van Lunzen als eerste het straan opgeet. Maar dan, Van Lunzen houdt op te hudraven. Hij zit er terug. Zijn voorsprong is helemaal voort, want daar is Jan Venhuizen. Hij kwam nog 50 seconden na Van Lunzen het straan op. Maar hier is het dramatische moment voor Van Lunzen. De accu's binnen helemaal leeg en Venhuizen die slachten allemachtig God op het strand van Skilge. En dan Mariska Kramer, want die leidt prachtig op koers, jelwijs en rent een hele vlakke race. Hij zocht nog maar eens achterom, Jan Venhuizen, want hij kent zijn eigen haast net leeuwen. De grutte Raymond van Lunzen, die komt op een hele grutte afterstaan, het straan aan. Hij kan deze berenloop op een buik schreeuwen. In een nieuw persoonlijk record van 2 uur, 32 minuten en 50 tellen is dit de nieuwe winnaar. Jan Venhuizen van Bovensmilde. Wat een onverwachte ontknoping. Ik had erop gehoopt, maar niet verwacht meer. Maar gisteren getraind op het strand. En ik heb ook gezegd dat als de slag geslagen moet worden, gebeurde het daar. Ja, Raymond zat erdoor. Kijk hem met plezier. De marathon van Eindhoven nekt Raymond van Lunzen. Hij werd uiteindelijk op meer dan 8 minuten 5e op Skilge. Voor het strand kreeg ik het al behoorlijk zwaar. En toen moest ik al een aantal keren wandelen. En nou ja, daarna ging het licht gewoon uit. En dan krijg je er gewoon geen tempo meer op. De benen werden erg zwaar. Ja, je krijgt ze niet meer omhoog. Ik ben blij dat ik hem nog uit heb kunnen lopen eigenlijk. Mariska Kramer pakt haar 9e berenlooptitel en liet het helemaal klaar voor een IPR in Amerika. Ik ga me concentreren op mijn hartslag net op tijden en ik vind dat helemaal net moeilijk. Ik heb een doel over 2 weken en daar ben ik al maanden mee bezig. En ik kan het jood verschrikkelijk vergriemen. En ik heb mijn kop er goed bij, dus nee, ik had er geen moeite mee. Nee. Ik ben nu al benieuwd wat je in Philadelphia reist. Ik kijk. En dan gauw terug met uw eigen hinder, Dirk Buitenzorg. Hij had de eerste trainingen als draafhinder goed rustingen en er wordt het werken om kleer te stomen voor het echte werk. Maar wat zit Dirk aan te wachten als hij de baan op mat? Want een koers, dat is vanzelfs net samen wat. Goedemorgen. Hey jongens, alle heel leuk en aardig maar die Dirk. Maar waar maakt er aan op zulke? Nou, ik ga er wel wat onder de vinger bij. Ziet dit er nou cool uit en professioneel uit? Tja, dat weet ik nog. Dat weer een succes. Nou. Ik krijg nog maar drek in mijn bek, man. Nee, dat is weer, dat mag maar net. Maar hoe is zijn eigen trace eigenlijk? Ja, het lijkt het mij. Dat is mij wel aardig. Misschien moeten we eerst maar een koersje aan dan.
Dit is hoe een koers daar je gewoon waar begint. Ja, eerst het hinderuitlaan, even poetsen, even mooi maatje. Want dit is natuurlijk wel, je bent er wel een beetje opstaan natuurlijk. Het eeg wel ik wat. Het eeg wel ik wat. Het is natuurlijk, ja, je gaat net met held of een pakje touw naar de koers staan, dat ken het. Hij is wat onrustig. Johnny Cash is dit, hè? Dit is Johnny Cash en hij weet al lang wat er aan de hand is. Wilst het hinder kleermaken wordt van de koers, zoeken wij even bij ons eigen Dirk, die het honger had, ik als altijd. Om hem alvast kennismaatje te laten met de koers zetten we een radio in de stal, zodat we de race van Sjoukje en Johnny Cash aanst volgen kunnen. An old cowboy went riding out one dark and windy day. Up on a ridge he rested as he went along his way. Met eerst het hinder aan, dan weten ze dat hij mij doet. Met zijn romp van tevoren weten. Hallo, goedemiddag. Het was al aangegeven reeds. Oké, nou, dat... When all at once a mighty herd of red-eyed cows he saw plowing through the ragged skies and up a cloudy draw. Ik heb hem zien tuigen op lijn en normaal krijgen ze dan beenspullen aan, maar in de warming-up ging ik net zo heel erg hut, dus dan hoeft hij nog niks naar zijn voet. En soms als ze heel hut gaan, dan worden ze wel eens ergens je skaaien. Maar als je gewoon net altijd hut rieden, dan is dat wel goed. Dus dan heb ik hem inspand, dus hij stiet nou via de eigen kleer. Dus dan wachten we tot we aan de beurt binnen en dan doen we een paar rondjes. Als we dan toch even een watje matten, kunnen we dus even jaren hoe er in vol verkeer hoe uw trainster tocht wordt. Hebben we daar een goeie in, hoor? Ja, dat mag je wel berekenen. Ja, ik ken Sjoukje wel. Ja, dat is wel een goede trainster, ja. Het mooiste meisje van de koers. Ja, hebben jullie goed gedaan. Daar ben je maar ik mee. Ik weet geen beter. Ik heb er volledig vertrouwen in. De buitenzorg, dat komt wel goed. Mooi, dan geven we het even uit. Ze wilden hem graag weer terugkopen. Ja, dat zo? Wel 100 keer voor wat hij daar zogenaamd waard was. Nou, dan weet u wel genoeg. Start over 1 minuut. Het is tijd voor de koers. De sulky hing het achter het hinder en Sjoukje is vol vertrouwen. Eigenlijk is hij heel goed en hij moet, als je maar geen pech hebt onderwijs, dan kunnen we normaal wel winnen. En hoe belangrijk is deze koers? Ja, alle koersen zijn belangrijk, want ik wil namelijk altijd winnen. Start over 20 seconden. Oh, maar. 50 meter. Start gevallen. Sjoukje had een drege start. Nou, dit is dan mooi waardeloos. Dan zitten er mooi kloten in. En dan wordt ze echt nog eens dwars zitten. Hey, ik heb de camera op, man, gek. Ziet toch iedereen wat je nou doet? Maf, Kees. De rechterlijnen voor de tribune in. Ook Johnny Cash die start een demarrage. En doet dat in het buitenste spoor. Sjoukje weet dan al dat het Joet niet wordt. Nou, dit is dus een waardeloze kutkoers, hè? Sjoukje en Johnny eindigen in het midden als zonde. En ze is benamelijk een lulk op de noemer zoon. Ongelooflijk, dan ben jij een hork. Je bent 3 minuten aan het racen en dan ben je het dan even kwijt. Ja, nou ja, zei je. Ja, maar als je wint, dan ben je dat ik zelf weer kwijt. Maar wij jongen net won, dus ik zit er nog even mee. Maar Dirk had genoten van de brokjes. En het zag je de sport op deze manje. Meer sport, dat komt tongetje in uw eigen sportcafé. En dan zit het reetrieden centraal. Dan aan tafel onder oren het sprintkanon van de jouwer Thijsje Oenema. De topper op een lange afstand Jorrit Bergsma van Oordeboorn. En de man die de farmwet te pakken had, Sjoerd de Vries van Twellegeer. Dat is tongetje. Van nou nog een hele gezellige jongen. Dag.